500 mensen, een te volle tent. Goanesse en iedereen loopt Polonaise. Er is niemand die ik niet ken. De tap is geopend, we hebben genoeg. En een feest is toch echt niet compleet zonder ons in onze favoriete kroeg. Het is bijna 3:30. Hoe lang blijven we nog hier? Als het bier is doodgeslagen en de mensen al naar huis. De muziek gestopt met draaien en de lichten langzaam uit. Liever veel dan toch nog even het laatste rondje hier met dich. Als de wereld stopt met draaien, draait alles door voor dich en mij.